canción a celebrar un día bonita y en di colofe llora Kumalanta, un pajarito a canta de la bimbisami. Wow, este es un día de mi vida, tiene alegría, rondi mi curva, di mundo mita reina, nada con mi hasi, no corba y robes, no tin problema, na mi cabeza, esa quita una canción, dice una canción. Y vida contento de enter mi corazón. Esa quita una canción, dice una canción, para celebrar un día bonita y indico lo feo Kumalanta. Pajarito a canta, el abimbisami. Wow, este es un día de mi vida, de alegría, rondi mi culpa, di mundo, mita reina, nada con mi hasi, no por y robes, no tin problema, na mi cabeza. Dice una canción y me da contento de enter mi corazón. Dice una canción y me da contento de enter mi corazón. Curaçao. Wat slordig neergesmeten stipjes op de landkaart. 6 kleine eilanden in het heldere blauw van de Caribische Zee. 6 namen die men op school leert en waarvan men in het beste geval die van Curaçao onthoudt. Dat zijn de Nederlandse Antillen. Curaçao is het hoofdeiland. Door zijn van God gegeven natuurlijke haven was het daartoe voorbeschikt. Een veilige wijkplaats voor smokkelaars en zeerovers, kapers en eerzame koopvaarders, tegenover Venezuela, liggend buiten het gevreesde orkaangebied. Toch taande de welvaart in de loop der jaren. In de 19e eeuw werd Curaçao een eiland waar enkele nog veel verdienden, doch waar de meerderheid kwijnde in gebrek. Nagenoeg niets leverde de bodem op. Een korte felle regentijd kan de dunne grond niet doen gedijen. Welvaart moet van buitenaf komen. Aan het einde van het Schottengat stond een loods waarin de schijven van het Fort Nassau werden bewaard. Aan dit Schottengat staat thans een metropool van techniek, de raffinaderij van de Curaçaose Petroleum-Industriemaatschappij. Sedert 1917 wordt hier de ruwe olie van Venezuela verwerkt. Van dit jaar af zijn tienduizenden naar het eiland getrokken en heerst er welvaart. Eén enkel besluit in Londen veranderde Curaçao van een dorre rots, niet ontsierd door bomen, in een oord van rijkdom. Op die smalle streep van 60 kilometer lang met een bevolkingsaantal als de goede stad Alkmaar rijden 3000 auto's. Willemstad en Emmastad zijn de 2 centra van bewoning. Daaromheen ligt de vale Knoekoe, plukjeshutten in een licht laaiende vlakte, wat dividivibomen, krom gegezeld door de nimmer aflatende Noordoostpassaat. Grillige cactussen, hier en daar een zwakke verheffing van de bodem, tafelbergjes. Waar de grond groen ziet, woont een Chinees die in moeizaam geduld nog groente weet te kweken op een paar duim met oneindige inspanning besproeide aarde. Verder ligt de Knoekoe gelijk 100.000 jaar geleden. Het moderne leven van Curaçao heeft de eeuwigheid als omgeving. Het Oude Testament, de middeleeuwen, de periode der West-Indische Compagnie en onze eigen tijd hebben hun gestalte ongerept bewaard. De welvaart die de olie op Curaçao bracht is nauwelijks zichtbaar in de Knoekoe.
Schamel zijn de huisjes, zonder enige zorgvuldigheid gebouwd. Tropenkrotjes. Maar van binnen zijn ze zindelijk en de bewoners gaan goed gekleed. 30 jaar welvaart zijn echter niet voldoende om een welstand te scheppen die zich in de volkshuisvesting manifesteert. Een ezeltje met een watervat op de wankele rug dribbelt over de dorre vlakte van hut naar hut. Water is op het regenarme rotseiland een kostelijk vocht. In het hart van het eiland brandt de eeuwige vlam van de olie. Duizenden lichten der hoog optorende installaties priemen in een bleke tropenhemel. Vlak bij het prachtige vliegveld Kato van de KLM speelt de donderende branding haar ondermijningsspel. Altijd steken tegen de blauwe hemel de silhouetten der olietankboten af. Zij wachten op het sein om de schone Annawaai te mogen binnenvaren. In een van olieblikken opgetrokken krot vindt ge soms een elektrische ijskast. Alle tegenstrijdigheden van een plotseling door de wereld gegrepen stuk vergetelheid vindt ge op Curaçao. Bonaire. Zoals Aruba is, had Bonaire het derde benedenwindse eiland kunnen worden. Het heeft slechts weinig gescheeld of de Amerikaanse olie zou hier zijn neergestreken. Aruba heeft het lot getrokken. Bonaire bleef in zijn staat van primitief verleden. Wat visserij, enige scheepsbouw, het kweken van aloe, dat is alles. Is Bonaire er minder gelukkig om? Op het pleintje van Kralendijk blakert de zon. Een hond hijgt in de hete schaduw. Op de muur van het speelgoed kleine fortje zit een kip naast een bierflesje. 2 heel oude kanonnen gapen over de borstwering. Hollands dunkoek wappert in de passaat. Jeugdportretten van Willem III en Emma hangen in de kamers van de Passangraan. Uit de muziektent heeft nog nooit de nood geschald. De politie tukt in het wachtlokaal en het postkantoortje is wegens etenstijd gesloten. Zo zijn de tropen als de wereld er geen gewin te zoeken heeft. Zo is Bonaire. De natuur is wat barmhartiger voor dit derde eiland onder de wind geweest. Er valt een ietsje meer regen, er staat een ietsje meer groen. De cactus domineert niet zo volkomen. In noeste ijver werkt de schaarste bewolking om de natuurlijke mogelijkheden uit te buiten. Zij voelt zich aan het eiland verknocht en aanvaardt met kinderlijke dankbaarheid de leiding van een enkele Nederlander die eveneens zijn hart aan Bonaire heeft verpand. Wie hier autonomie zegt, spreekt een dwaasheid uit. Mooi is Bonaire, als bleke vlammen zweven de roze flamingo's langs de blauwe lucht. Zij leven bij duizenden in de ondiepe lagunen, niet gestoord door walmende stank van olie. Schoner is Bonaire beneden de zeespiegel. In het klare water schemert een feerieke wereld van koraal, waar lichtschietende vissen van allerlei tinten uit de donkere spelonken oprijzen. De haai achter het rift sluimert en de gefascineerde mens uren tuurt naar de onbeschrijfelijke weelde van de zee. Ongerept is Bonaire. Aruba. Een half uurtje vliegens van het hoofdeiland Curaçao ligt Aruba. Door een toevallige beschikking van de Amerikaanse Standard Oil werd het uit het nijpendste gebrek gerukt. Het eiland is nog waterarmer dan Curaçao. Nagenoeg al het drinkwater moet uit zee gewonnen worden. De grond is steriel. Er zijn plekken waar de dood schijnt te heersen. Een maanlandschap gelijk. De bodem is als gestold schuim. Geen vogel vliegt er, geen geluid weerklinkt. De plotseling oprijzende hooiberg staat te midden van een levenloos gebied. Op nerveuze beentjes dribbelt een ezel voort, beladen met 2 watertonnen. Het water komt uit een rimpelige poel en is voor wat klein vee bestemd. Donkere kinderen van duidelijk Indiaans type zitten tussen de tonnen. Als een zonderling insect gaat het ezeltje langs de hete vlakte. Ge zoudt niet verwonderd staan indien daar ineens een baardige boeteprediker van het oude Israël verscheen. De tijd staat stil.
Maar een kwartiertje verder schettert de jazz uit kakelbont te keten. Vlekken de felle reclameborden van Coca-Cola en Parker 51. Kunt ge Electrolux ijskasten kopen. Hier is de schreeuwerige levendigheid van een goudzoekersdorp in de wildernis. Daar ligt de olieoasis. 28 nationaliteiten zijn hier verenigd en verdeeld. Er vloeit geld, er vloeit whisky, er vloeit bloed. De Aruaan staat scherp tegenover het Curaçaose landskind. De Venezolaan acht zich boven beide verheven. De Britse neger verzet zich tegen de rest. Alleen de Amerikaanse olie houdt hen bijeen. En uit dit gewoel rijdt ge naar een strand van pure schoonheid, waar zachtjes de palmen wuiven naast blinkend wit zand. Waar de branding schitterende strepen tovert in het diepste blauw der zee, Palm Beach. Deze serene rust zal niet lang duren. Nederlands initiatief heeft zich opgemaakt om hier speelholen en mondaine hotels te zetten en Amerikanen te lokken naar vermaakstenten. Aruba is door de beschaving aangeraakt. Met schrik bedenkt men, als de standaard hier eens verdween, hoe zal dan de standaard van het leven worden? Sint Maarten. Zover als Marseille van Amsterdam, zover ligt Sint Maarten van Curaçao. 4 uur vliegt de KLM erover. En na die 4 uur vliegen ze langs indrukwekkende wolkenkrochten boven het lichtjes blinkerende blauw van de zee, staat ge op een eiland van gans ander karakter. Veel groen, wel regen, palmen, akkers, plantages. Het papiaments, dit troebele mengtaaltje waaraan de benedenwinders zozeer gehecht zijn, wordt hier niet gesproken. Engels is de voertaal der Nederlandse rijksgenoten die op Sint Maarten, Saba en Sint-Eustatius hun kalme, bijna slaperige leventje leiden. Er wordt visvangst en landbouw beoefend, maar wegens gebrek aan goede verbinding kunnen de producten slechts matig worden geëxploiteerd. Amsterdam-Marseille is nu eenmaal een aanmerkelijke afstand om er sla en verse kreeft langs te vervoeren. De vroegere zoutwinning is door tariefmuren gesmoord. Sint Maarten is een liefelijk doch arm land. Het grootste gedeelte heet Saint-Martin en behoort aan Frankrijk. In goede nabuurschap bleven de beide landen. De Franse onderdanen profiteren plezierig van de vliegverbinding, het betere Nederlandse onderwijs en ons degelijker administratie. De douane is weggenomen, want die leverde enkele tientallen guldens op en kostte duizenden. Slechts 1 belasting wordt er geheven, doch niet betaald. Dat is de hondenbelasting. De 3 bovenwinden vergen van de schatkist 8 ton 's jaars. Van koloniale uitbuiting kan bezwaarlijk worden gesproken. Kinderlijk geknocht zijn de Sint Maartenaars aan het Nederlands gezag. Zij hebben het modernisme van de autonomie moeten aanvaarden zonder er ooit naar te hebben getaald. Maar het hing in de lucht en men zegt dat het hevig leefde op Curaçao. Een goede aanlegstijger zou op Sint Maarten meer gewaardeerd zijn. Meer dan 2 politieagenten hebben we op het eiland niet gezien. Ze handhaven de orde en zij behoeven zich niet te overwerken. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, Jesus was. When Jesus was. Saba, een uitgedoofde vulkaan met de vorm van Napoleon's steek. In de krater ligt de hoofdplaats, de Bottom. 1000 inwoners wachten er op hun dood en proberen intussen wat te leven. Een blanke minderheid verpietert door intilt. Het vrouwelijk deel der bevolking gaat gebukt onder een beklemmende majoriteit. Saba is een zielig paradijsje. Het Nederlandse gouvernement betaalt een paar ton per jaar om de monden open te houden. Dat is Queen's money. Geen Sabaan wil geloven dat deze ondersteuning niet rechtstreeks uit de particuliere middelen van de koningin wordt betaald. Hare majesteit is de koningin van Saba. Een nauw ravijn voert van de beach naar boven. Menig inwoner is nog nooit op de beach geweest. Wat zou hij er doen? Hij leeft stilletjes in de Bottom, of nog hoger op Windward-side en Hell's Gate. Hij bidt voor de koningin en of er alsjeblieft geen orkaan zal komen. Gelaten legt hij iedere dag de afstand af tussen zijn huisje en zijn akker. Een huisje bij die akker wil hij niet hebben, want dat herinnert hem te veel aan de slavernij van die tijd. Ezeldrijvers brengen alle levensbenodigdheden naar boven en bekijken met een argwanend oog de enige jeep van het eiland. Die zal hun het brood toch niet uit de mond stoten?
Als de KLM niet wekelijks hoog boven het eiland vloog, zou men nauwelijks weten dat er buiten Saba ook nog een wereld bestaat. Saba is een paradijs aan welks rand de engel staat met het vlammende zwaard van het gebrek. En toch ziet men nergens in de rest zulke keurig verzorgde huisjes liggen in een bed van bloeiende flamboyanten. De postwisselindustrie floreert er. Iedere Sabaanse man die zijn arbeid buiten het eiland verricht en een beetje man vaart op zee of werkt bij de olie, stuurt trouw zijn geld naar huis. Al ziet hij dan ook in jaren zijn gezin niet. De achterblijvers, triest en krachteloos overschot, moeten van gouvernementswegen worden onderhouden. Een pater Dominicaan zorgt voor het zielenheil en de opvoeding. Een fijn intellectueel die genoeg geestkracht heeft om in deze eenzaamheid evenwichtig te leven. In de school hoort men de Engels sprekende kinderen lezen. Ot speelt met Sien in de tuin. Sint-Eustatius. Eens was Sint-Eustatius de Golden Rock. Het had 30.000 inwoners en leefde in rijkdom. Slavenhandel en leveringen aan de jonge republiek der United States deden stromen gouds naar het eiland vloeien. Nu leven er 1000 mensen in armoede. De Engelsen brandschatten Statius en roofden 20 miljoen pond aan oorlogsbuit. Van die slag heeft men zich nooit kunnen herstellen. Het eens zo vervaarlijke fort is een schimmige herinnering aan de grootheid van weleer. In de lopen der kanonnen leven hagedissen. 2 gedenktafels wijzen nog op het machtige verleden. De ruiter lag eens met zijn vloot in de baai. In 1776 werden hier de Stars and Stripes voor het eerst officieel begroet met 11 kanonschoten. Wijlen president Roosevelt bezocht in 1939 de kust en liet een koperen plaat aanbieden. De president kon niet aan land komen, want landen op Sint-Eustatius is een bijna levensgevaarlijke toer. Men moet met ranke roeibootjes door een hoge branding. De aanlegstijger door de golven aan brokken geslagen en werd nooit hersteld, waardoor de export van het waarlijk niet onvruchtbare eilandje ernstig wordt belemmerd. Maar Curaçao is rijk en past wel bij. En zo leeft daar een handjevol mensen en zij kunnen zich niet indenken dat hun eiland eens een rol in de geschiedenis heeft gespeeld en puilde van het goud. Herhaaldelijk is het van bezitter verwisseld en tenslotte heeft de grillige loop der historie het aan Nederland gelaten. Koloniale aasgieren als wij zijn, zorgen wij materieel en geestelijk zo goed mogelijk voor de bewoners, die immers met veel vertrouwen naar de driekleur opzien. Die inwoners zijn tevreden en hebben daar ook wel enige reden toe. Veel energie ontwikkelden zij niet. Maar wat kan men verwachten van de laatste 1000 die niet het initiatief konden opbrengen om dit eiland zonder bestaansmogelijkheden te verlaten?
Ik hoop dat je van de video hebt genoten. Het is een stuk geschiedenis, een historisch document. De prachtige prenten en de ouderwetse, vaak tenenkrommende tekst tonen hoezeer de wereld sinds 1947 is veranderd. Jo Spier was een Nederlands illustrator en boekbandontwerper. Vanwege zijn Joodse achtergrond verbleef hij gedurende de oorlog in diverse concentratiekampen. Aan het begin van de oorlog zat hij enige tijd in Westerbork als straf voor een spotprent die hij in 1939 van Hitler maakte. Hij werd onder andere opgesloten in Theresienstadt. Daar werkte hij actief mee aan de Duitse propagandafilm Theresienstadt. Na de oorlog waren er aantijgingen aan Spier over collaboratie met de bezetter. In 1951 emigreerde hij met zijn familie naar de Verenigde Staten. Ook daar werd hij succesvol als illustrator. Hij overleed in 1978. Geef je commentaar op YouTube en klik op like om het algoritme een handje te helpen. Alvast bedankt voor je like.